naam is Jonathan Morrison, managing partner bij Wasteboards. De plastic afvalberg wordt alleen maar groter en groter, wereldwijd. Mijn missie is om het tij te keren. Zoveel mogelijk mensen te betrekken bij het creëren van waarde uit plastic afval. Als ik aan het boarden ben, krijg ik inspiratie. Wat ik weer kan gebruiken bij het ontwerpen van nieuwe boards en hoe het proces gestroomlijnder en beter kan. We zijn nu nog klein, maar dromen groot. Hoe cool zou het zijn om wasteboardsbakkerijen te laten ontstaan in steden overal ter wereld? Door dit te doen willen we aandacht genereren voor de wereldwijde plasticvervuiling en op lokaal niveau economische waarde creëren.